Familie, vrienden en bekenden namen vanmorgen afscheid van de ras Amsterdammer. Onder hen ook oud-burgemeester Job Cohen en goede vriend Henk Schiefmacher. Hij heeft mij geleerd hoe je dan zo iemand op straat, want die wilde portretten maken, moest benaderen van met een soort van geintje en wat flauwekul. Het was een heel bijzonder figuur wel. En een van de grote Amsterdam-fotografen, hoor. Cor Jaring werd bekend om zijn foto's van de Provo-beweging. Maar zijn grote passie vond hij in de Amsterdamse haven. De luchtlijn al. Raak je het? De jutte, de cacao, de koffie. Dat is het laatste stukje haven wat we nog hebben. Het fotoarchief van Jaring werd onlangs nog overgedragen aan het Stadsarchief, waar zijn werk de komende tijd zal worden gedigitaliseerd.